In heel Zeeland, de eerste keus voor nieuws en muziek. Martijn Katsman. Vanuit Wissekerke, goedemiddag. We zijn vandaag met Zeeland Kiest, te gast in de gemeente met de minste inwoners in Zeeland, Noord-Beveland. Zeeland Kiest is het dagelijks programma van Omroep Zeeland in de aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen van volgende week woensdag. Het is live te volgen op de radio, op Omroep Zeeland Televisie en via onze website. U kunt thuis meepraten via Twitter, gebruik dan de hashtag Zeeland Kiest. In Noord-Beveland dus vandaag en daar komen de volgende kwesties aan bod. Het toerisme in het Veersemeer, moet iets gebouwd gaan worden? Moet het kleinschalig blijven? Of moet het juist een grote toeristische trekpleister worden? Ook de scholen op Noord-Beveland komen langs. Er zijn er nu nog 5. Door de krimp gaan dat er minder worden. En moet er een voorbeeld worden genomen aan het zogenoemde model Cats. En dan dit. Een landelijke krant schreef afgelopen weekend dat Noord-Beveland de slechtste Zeeuwse gemeente is om te wonen. Is dat wel zo? En tot slot het nieuwe dorpscentrum in Kortgene. Kostte 10 miljoen euro. Is dat wel nodig in deze moeizame tijden? In de raadzaal in Wissekerke zitten de kandidaten van politieke partijen. Als u iets wilt inbrengen, even uw hand opsteken. Mijn collega Koen van Dijen staat daar. Hij komt naar u toe en dan kunt u uw zegje doen. Zeeland Kiest dus. Iedere uitzending wordt geopend door de burgemeester die 3 vragen beantwoordt. De burgemeester van Noord-Beveland is Henny van Kooten. Welkom. De eerste vraag. Hoe ziet de gemeente Noord-Beveland er over 12 jaar uit? En bestaat die dan nog wel? Ik denk dat die zeker zou bestaan, maar nou even een kleine correctie op je intro van zo even. We hebben wel het minste aantal inwoners, maar wel met de toevoeging in de wintermaanden. Want zomers verblijven er ietsje meer mensen hier, zo'n beetje 1,5 miljoen overnachtingen. Ja, daar komen de toeristen erbij. Dus dat is een van de krachten, denk ik, van Noord-Beveland. Maar we bestaan over 12 jaar zeker nog. Ja, in dezelfde vorm? Ik denk wel dat we op een aantal terreinen met andere gemeenten gaan samenwerken. We werken al veel samen met de gemeente op de Bevelanden. En die ontwikkeling zie ik wel groeien, ja. Ja. Maar een gezamenlijke gemeente, de Bevelanden bijvoorbeeld, dat ziet u niet gebeuren? Binnen nu en 12 jaar verwacht ik nog niet. Ik ga u er niet aan houden, hoor. Nee, verwachting. Nee. Vraag 2. Op welke zaken die de gemeenteraad de afgelopen 4 jaar heeft bereikt, bent u het meest trots? Ik ben op heel veel zaken die de gemeenteraad heeft bereikt trots. Maar als u het zo aan me vraagt, denk ik van we hebben met elkaar een kerntakendiscussie gevoerd. Van ja, waar staat de gemeente Noord-Beveland voor? En onderverdeeld zeg maar, naar het bestuurlijk domein, het fysieke ruimtelijke domein en het sociaal domein. Wat voor gemeente willen we zijn? En wat voor takenpakket hoort erbij en welke organisatie hoort erbij? Dat hebben we met elkaar, vind ik, heel goed in beeld gebracht. En daar kunnen we de komende tijd aan gaan bouwen. En dan tot slot, er is nog geen één burgemeester die heeft gezegd mijn gemeente is niet de mooiste van Zeeland. Ik verwacht niet dat u dat gaat doen. Nee, zeker waarom niet. Is Noord-Beveland de mooiste gemeente van Zeeland? Ik kom en aanschouw het zelf. We hebben heel veel mooie kernwaarden. De rust, de ruimte, de wijdheid. We hebben heel veel mooie dingen waar we bijzonder trots op zijn. Kijken we naar de landbouw, recreatie en toerisme, de zorg. De innovaties die hier plaatsvinden op veelerlei terreinen. Dus het is gewoon de mooiste, de beste en de leukste gemeente van Zeeland. En dat blijft er nog zeker 12 jaar. Minstens. Henny van Kooten, burgemeester van Noord-Beveland, dank u wel. Ja, Koen, wat ik een beetje opvallend vind, is dat er over 12 jaar nog zeker een gemeente Noord-Beveland bestaat. Ik hoorde het burgemeester van Kooten ook zeggen. En ik kan me voorstellen dat de mensen hier in de zaal, of het algemeen vertegenwoordigers van politieke partijen, zeggen van nou, dat wij de mooiste gemeente van Zeeland zijn. Oké, daar vallen we de burgemeester niet op aan. Maar ik kijk nu even rond. Denkt u zelf diep in uw hart dat uw gemeente over 12 jaar nog bestaat? De eerste vingers die de lucht in gaan. Dirk Hagen, VVD. Ja, dat denk ik toch wel. Want we doen naast de poging om goed samen te werken met de Bevelanden. De gezamenlijke en gemeenschappelijke regeling, de Bevelanden. En op heel veel terreinen werken we al samen. De Noord-Beveland is op een gegeven moment met de sociale diensten samen gaan werken met Goes. En nu breidt dat uit. En ik denk dat dat veel kansen geeft, want dan heb je toch 100.000 inwoners samen om op een goede basis te blijven bestaan. Je kunt het ook omdraaien. Je kunt ook zeggen, we werken nu zo nauw samen met alles en iedereen dat een eigen gemeente eigenlijk niet meer hoeft. Ja, ik denk dat een eigen gemeente juist van belang is dat we dat hebben. De lijnen zijn kort. Je kunt heel veel zaken kort regelen. Je zit op de bevolking en er is geen afstand. Ik bedoel, als je in Rilland zit en je moet over een probleem op Noord-Beveland praten, dat werkt niet volgens mij. Kijk, toch nog even, is er iemand die geloof dat Noord-Beveland niet meer bestaat over 12 jaar. Even Jan Schuurman Hes, prominent inwoner van deze gemeente. Ik vrees dat een inwonertal van 7.000 zou toe kunnen leiden dat er van buitenaf, vanuit de provincie of vanuit het Rijk wordt gezegd, jongens, jullie zijn te klein. De democratische orde gaat te ver schuil achter de samenwerkingsorganen. Ik zeg niet dat het zo is, maar mijn verwachting is dat we daar rekening mee moeten houden.
Martijn. Ja, het zal afwachten worden. Niet alleen in deze gemeente, maar in meerdere gemeenten. Het eerste onderwerp is het toerisme. Noord-Beveland is een gemeente die het voor een groot deel moet hebben van dat toerisme. Wij willen de gemeente met het toerisme heen. Een tijdje geleden was er een plan om een toren van 165 meter hoog in het Veerse Meer te bouwen. Dat plan is afgeschoten, maar de meeste partijen zijn het erover eens dat er iets moet gebeuren. Aan tafel VVD-wethouder Pieter Putten van onder meer toerisme. En Mark Vaassen, bij sommige luisteraars misschien bekend van Zeeuwsdiep als vast forumlid. Maar ook van de nieuwe partijen op Noord-Beveland, betrokken Noord-Beveland. Welkom allebei. Pieter Putter, om bij u te beginnen. Moet er iets gebouwd worden in het Veerse Meer en waarom? Moet er iets gebouwd worden? Ja, althans dat mag. Moeten is veel dingen. En waarom er iets gebouwd moet worden is omdat de visie van Noord-Beveland mijn zin zou kunnen zijn dat wij iets moeten toevoegen aan het toeristisch product van Noord-Beveland. Zou u iets dichter bij de microfoon of de microfoon even aanschuiven? En dat is heel simpel. Er is al jarenlang geleden een toeristische hotspot aangewezen. Die is op het Veerse Meer gelegen aan de Veerse Dam, waar de gemeente Noord-Beveland begint en waar die grenst aan de gemeente Veren. Een prachtige locatie waarbij je met heel veel zorg iets heel moois kunt maken. Maar ik zeg het met nadruk in die volgorde. Er was een ondernemer die had een initiatief van een toren van 165 meter. Ja, werd ook wel de Zeeuwse Eiffeltoren genoemd. Dat was te hoog, te veel van het goede, heel simpel. Daarom hebben wij gezegd, luister eens, wij lopen nu al een aantal keren achter ondernemers aan met plannenmakerij. En dat is om diverse keren bijgesteld. Laten we het nu eens omdraaien. Laten wij nu als gemeente Noord-Beveland de kaders eens aangeven. En laten wij daar in ieder geval mensen voor gaan vragen die daar echt verstand van hebben. En dan denken wij aan het college van Rijksadviseurs, de Rijksbouwheren, om ze maar zo te zeggen. Ja, want zo'n hoge toren... Ja, laat ik zo zeggen, je zult daar heel goed na moeten denken wat daar landschappelijk wel inpasbaar is en wat er niet aanpasbaar is. Want nogmaals, dit is een zo unieke locatie, er kan echt wel iets, maar je zult wel heel goed na moeten denken wat je wil doen daar. Mark Vaassen van Betrokken Noord-Beveland, ik heb even vluchtig het programma doorgelezen, daar viel mij één ding op, kleinschalig. Ja, wij hebben dus helemaal niks met zo'n grote toren of enig groot project wat leidt tot... Tot steeds maar meer en waarbij de kwaliteit wel met de mond wordt beleden, maar waar je daar eigenlijk niks van tot stand ziet komen. Een voorbeeld nu, en ik hou me hard vast voor wat er nu gaat gebeuren bij de Veerse Schatdam, maar ik hou me hard vast nadat ik gezien heb wat er gebeurt met de strandslaaphuisjes bij Droompot. Daar wordt een strandje opgespoten en het wordt helemaal vol gebouwd met veel voor weinig en kwaliteit is absoluut ver te zoeken. Ja, het is een discussie die in meer gemeenten speelt, hè? Onder meer de gemeente Sluis. En ook daar is het een discussie. Moet je het hebben van de Zeeuwse rust, waar Zeeland toch wel onbekend staat? Of moet je juist echt gaan concurreren met een Scheveningen, een Zandvoort? Nou, ik hoor net onze burgemeester, die heeft over rust, ruimte, wijsheid, wat kenwaarden zijn voor Noord-Beveland. En ja, daar zie je dan, als je dit soort dingen doet, helemaal niks van terug. Als je het hebt over eindeloos eiland, dat wordt begrensd straks door een enorme... Wat van nuanceren toch, ja, want, meneer de Putten. Het lijkt nu net alsof het helemaal die kant op gaat. Laat ik zo zeggen, wij hebben een prachtig eiland. En daar moeten we met z'n allen heel zuinig op zijn. En ik ben hartstikke blij dat in ieder verkiezingsprogramma staat dat dat moet gebeuren. Ook bij de VVD, heel bewust. Maar daar staat ook dat er nog volop kansen zijn. En je zult dus met heel... goed nadenken, moeten denken waar je wel wat kan doen en waar je niet wat kan doen. Nu even naar de slaapstrandhuisjes. Je kunt een foto maken waarbij het lijkt alsof het water onder door de huisjes stroomt. En je kunt er ook gewoon ter plekke gaan kijken waarbij je ruim voldoende strand overhoudt. Zelfs op het smalste gedeelte, waarbij je gewoon fatsoenlijk kan recreëren. En waarbij je met verstand hebt nagedacht dat je openbare ruimte hebt waar iedereen vrij kan recreëren. Ook voor de slaapstrandhuisjes. En vervolgens ook een opgave van de gemeente. Zoek alsjeblieft naar een stukje werkgelegenheid en inkomsten hier op Noord-Beveland. Het partijprogramma van Ben is niet heel dik. Sterker nog, er staat heel weinig in. Maar zelfs daar staat in, wij zullen moeten kijken dat we moeten proberen de toeristen op Noord-Beveland meer hier te laten besteden. En dan is bijvoorbeeld een product als slaapstandhuisjes echt een aanvulling op het toeristisch product. Want dat wil de toerist? De toerist wil beleving. En als je nou een product hebt wat beleving puur sang biedt, ik zou zeggen, ga dan echt eens een keer overnachten in een slaapstandhuisje op het strand, dan heb je Zeeuwse en in dit geval Noord-Bevelandse beleving, puur zang. En dat is denk ik wat we moeten willen. Ik kom zo weer bij jullie terug. Ik ga even naar collega Koen van Dijen in de zaal. Ja, ik sta bij Arie Kees Oudshoorn van Noord-Bevelands Belang. Als u dit zo hoort, wat denkt u dan? Nou kijk, rust, ruimte en natuur. Natuurlijk moeten we dat koesteren en moeten we dat ook hebben. Maar aan de andere kant moet natuurlijk niemand vergeten dat we ook moeten leven. Het zijn niet alleen toeristen die hier zijn. Nee, wij moeten ook leven. Onze kinderen, onze voorzieningen en al die dingen meer. Dus op een of andere manier moeten we toch ook een soort economische onderbouwing hebben voor het hele gebeuren.
Dan ben ik het met de VVD-wethouder eens al die zegt van... kijk, als je kwaliteit in kan brengen... en in die toren zou het gaan zelfs om internationaal, op internationaal niveau. Ja, waarom niet? Het zou een berg werkgelegenheid opleveren. Dat hebben we hard nodig. Dus meer toerisme is nodig voor als economische drager? Ja, zonder meer. Ja, Mark Vaassen, nu komt bij uw partij een beetje naar voren. Wij willen lokale ondernemers en wij willen geen grote ondernemers. Nee, nou, die tijd lijkt mij een beetje voorbij. Er is een nieuwe tijd aangebroken. De tijd van de grote projecten is, denk ik, en niet alleen door de crisis, maar die is toch achterhaald. Ik denk ook dat de toerist van nu, dat die op zoek is naar iets wat specifiek voor Noord-Beveland is. En wat is dat dan bijvoorbeeld? Nou ja, dat is genoemd. Rust, ruimte, wijsheid, dicht bij de natuur. Kijk, ik kan me heel goed voorstellen dat iemand in zo'n strandslaaphuisje zou willen verblijven. Dat lijkt me heerlijk. Maar aan de andere kant is het wel zo dat er zijn een heleboel andere mensen die ook gebruik willen maken van dat strand. En ja, maar Mark, dan moet je toch met me eens zijn dat daar voldoende ruimte voor is? Nou, dat ben ik niet met je eens. Nee, akkoord, maar... Nee, laten we even wel zijn. Ik zou bijna zeggen, laten we ter plaatse gaan filmen, we het laten zien. Nou, ik hoop dat veel mensen van tevoren, voordat de verkiezingen plaatsvinden, dat die nog eens even gaan kijken, ter plekke polshoogte nemen. Je hebt het zelf uitgestapt, de heer De Putter, dat het 17 meter is... Op de hoogwaterlijn. Op de hoogwaterlijn, dus dat je smalste punt... van het strand, dat 17 strekkende meter is... tussen het strandslaaphuisje en de waterlijn. Nou, 17 meter is vrij lang voor een... 17 meter is vrij lang voor een woonkamer. Maar voor een strand is dat wel erg smal. Zeker als je die wijdheid die je daar ter plekke kunt beleven... als die je naar schouw neemt. Het oude strand was natuurlijk vele malen smaller... dan die 17 meter op hoogwater. Laat dat één ding helder zijn. Tweede verhaal is... Dat is op het smalste punt. Het loopt in een spie en het gaat al heel snel naar 50, 60, 70. Tot op het breedste heb ik 97, zeg ongeveer 100 meter gestapt. Als je daar rechts naast kijkt, heb je 200, 300 meter vrij strand. En niet één weldenkend mens gaat op het smalste punt van een strand liggen. Daar moet je passeren en een enkeling zal er misschien gaan liggen. Tweede verhaal is natuurlijk dat daar wel, en nu naar de inkomstenkant en werkgelegenheidkant, en dat is zeker niet bepalend, maar wel mede belangrijk, dat je 220.000 euro extra op je jaarbegroting in kunt boeken op index voor de komende 30 jaar. Voor de begrip, 1% gemeentebelastingen levert ongeveer 35.000, 36.000 euro op. Nu willen we niet alles verkapitaliseren, maar aan de andere kant zullen wij ook moeten zorgen voor een gezonde inkomstenpositie van de gemeente Noord-Beveland en alles houden zoals het is. En er een reservaat van maken, levert dat niet op. Je moet zorg hebben voor het landschap en met verstand kijken waar je iets wel en waar je iets niet kunt doen. Koen van Dijen, jij staat weer bij iemand in de zaal die even iets in wil brengen. Gisteren hadden wij bij Omroep Zeeland het nieuws dat gemeentepolitiek vooral een mannenbolwerk is. Als ik in de zaal kijk, dan zie ik dat dat hier in Noord-Beveland ook zo is. Een van de drie dames aan tafel is Edith Brugge van de VVD. De discussie gevolgd hebbende hier aan tafel. Uw reactie. Rust en ruimte, daar zijn wij natuurlijk ook voor, dat is zo. Maar als je dus kijkt naar de toeristen, ze komen wel eens... ik zie wel eens, dan staat er een caravan aan het Veerse Meer. Waar gaat de volgende staan? Die gaat de pal naast staan. En zo, de mensen zoeken toch elkaar op. En dan kun je wel zeggen van rust en ruimte, en dat hebben ze dan ook wel voor zich. Maar mensen zoeken elkaar toch op. En kleinschalig, dat is natuurlijk ook mooi. Maar als je ziet, het is niet alle kleinschalige toeristische evenementen of toeristische faciliteiten zijn niet kwalitatief allemaal even hoog. Dus dat is geen garantie voor iets heel goed. Zou je niet moeten streven naar voor elk wat wils, dus zowel een kleinschalige minicamping als hutje-mutje? Dat lijkt me wel. Dat lijkt mij het beste. En net als er was heel veel tegenstand tegen een toren in het Veerse Meer. Ik denk van, nou, als je iets heel unieks heel hoog kan zetten, kijk maar naar de Eiffeltoren. In het begin vonden ze dat ook verschrikkelijk. Nu is het een toeristische trekker voor heel de wereld. Dus dat kan ook. Wel zo'n toren, maar geen windmolens? Ook windmolens. Ja, ik ga jullie bedanken voor je komst. De toerisme zal ongetwijfeld nog op de agenda komen te staan in de raadsvergaderingen. Graag gedaan, man. Pieter, dankjewel. Pieter Putter en Mark Vaassen. Nu op Omroep Zeeland, muziek.
Say Heaven, Say Hell van Miss Montreal. Dit is Zeeland Kiest, het dagelijks programma van Omroep Zeeland in de aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen vanuit Noord-Beveland vandaag. Basisscholen in krimpgebieden. Het is een actueel onderwerp de laatste tijd en zo ook op Noord-Beveland. De gemeente heeft nu nog 5 scholen. In de onderwijsvisie staat dat het in de toekomst 4 brede scholen moeten zijn om goed onderwijs te kunnen blijven bieden. School in Cats ging vorig jaar dicht, maar Jan Schuurman-Hes blijft strijden om die school te heropenen. Meneer Schuurman-Hes, even in het kort, wat is het plan? Het plan is ontstaan in Cats en gaat altijd om de laatste school op een dorp. Wat we hebben geprobeerd is om iets te bedenken waardoor ouders, docenten en een dorpsgemeenschap de verantwoordelijkheid kan dragen voor een school. Waarmee we de overhead, de bovenlaag, de managers kunnen saneren. Dus daar hoeven we geen geld aan uit te geven. En we maken een coöperatie in een landelijk verband. Dus we verbinden schooltjes met allerlei nieuwe technologie door alle delen van het land. Dat ja, en waardoor ze over open kunnen blijven. Dat is één doel. Tweede is onderwijs op maat organiseren in krimpgebieden. Maar het belangrijkste is toch dat als een dorp vindt, en de ouders en de medezeggenschapsraad vinden dat een schooltje moet open blijven. Daar waar een schoolkoepel, die bij ons in Zeeland betrekkelijk klein is, maar in andere delen van het land echt heel groot kan zijn, van 60, 70 scholen. Dat de gemeenschap dan kan zeggen van, wij vinden het belangrijk dat de school open blijft. Er zitten hier 60, 70 kinderen op school. We willen de laatste school op een dorp behouden. En dat kan financieel echt heel veel schelen. Ja, en wat is de stand van zaken nu? Nou, we hebben een eindeloze missie gehad door de politieke arena's. Uiteindelijk heeft de Tweede Kamer met 109 stemmen voor tegen 41 tegen ons plan aanvaard. Ja, dus er is nog hoop voor het schooltje in Cats. Zometeen praten we daar verder over. Maar Koen van Dijen, collega, die ging vandaag eerst even vragen hoe de Noord-Bevelanders over de toekomst van het onderwijs denken. Dag mevrouw, maakt u zich zorgen over de toekomst van de basisschool in deze gemeente? Ja, waarschijnlijk wel, ja. Omdat er steeds minder kinderen hier wonen en zo. Dus omdat alles hier weggaat en allerlei voorzieningen en zo. Dus, zou het zo kunnen zijn dat mensen wegtrekken omdat er steeds minder voorzieningen zijn? Ja, ik denk het wel, ja. Dus ik vind het een beetje een spookstad worden hier. Een spookdorp dan, hè. Ja. Waarom is een school belangrijk voor een dorp? Ja, kinderen moeten toch leren. Dus, gaan ze toch op de fiets of met de bus naar het volgende dorp? Ja, dat is voor sommige mensen is dat natuurlijk te ver of zo. Inmiddels ben ik in een supermarkt in Wissekerk. Meneer, maakt u zich zorgen over de toekomst van de basisscholen in de gemeente? Daar heb ik eigenlijk geen idee van. Er zijn veel te weinig kinderen hier, ze moeten misschien dicht. Dat zou heel erg zonde zijn. Ja, waarom is het belangrijk? Ja, ik vind wel dat ieder dorp zijn eigen basisschool moet hebben. Waarom? Kinderen kunnen toch op de fiets of met de bus naar een volgend dorp? Ja, ik vind dat je op je eigen dorp toch wel naar school moet kunnen. Hoe zou het komen dat er zo weinig kinderen zijn hier? Een beetje vergrijzing in Zeeland, denk ik. Dus dan minder jonge mensen, dus minder kinderen. Zou er een taak zijn voor het gemeentebestuur om hier iets aan te doen? Nou, als het echt een probleem wordt, dan lijkt me dat wel een taak van de gemeente, ja. Ze hebben te maken met regels van het Rijk, hè? Als je er minder dan 23 hebt, dan moet je dicht. Ja, dan zullen ze toch eens moeten gaan praten of er geen regeling te treffen is of zo. Want... Meneer, maakt u zich zorgen over de toekomst van de basisschool hier in de gemeente? De bezetting van het aantal kinderen, dat baart ons zeker zorgen. Heeft u enig idee hoe dat komt? Omdat ik denk, maar dat is even uit de lucht gegrepen, dat er heel weinig nieuwe bevolking komt in Noord-Beveland. Vergrijzing, krimp? Ik ben bang voor wel. Waarom is dit eiland, deze gemeente, niet aantrekkelijk voor jonge mensen blijkbaar? Dat is mij een groot raadsel, want ik woon hier 4,5 jaar en ik leef als schot in Frankrijk. En het is zo'n aangename leefomgeving. Alleen je moet het willen zien, denk ik. Ja, dat is het misschien ook, hè? Je moet het willen zien. Koen, jij hebt de reacties vandaag verzameld en je gaat er nu ook nog een paar peilen, als het goed is. Ja, want Arie Kees Oudshoorn stak zijn hand op bij het horen van deze reacties op straat. Ja, natuurlijk. Wij vanuit Noord-Beveland Belang zeggen de scholen moeten blijven. Op elke kern 1 school. Als je dat niet meer hebt op een kern, dan bloeit gewoon je kern dood. We zien het nu al gebeuren. We zijn ook het land in geweest. We hebben ook de zaak gevolgd van Jan Schuurman-Hes. Dan zie je gewoon dat het platteland leegstroomt. Het wordt eigenlijk ook al gezegd, trek ik jonge gezinnen weg.
Ja, dat is logisch. Als er geen school meer is, dan ga je daar ook niet wonen in een dorpje. De eerste vraag is, als je daar opnieuw komt wonen, van, is er hier ook school? Nee, er is geen school. Oh, dan ga ik wel naar het volgende dorp of de stad, of weet ik wat. Dus een school is wat Noord-Beveland belang betreft, ja, uitermate belangrijk voor de leefbaarheid van een kern. Uw buurman? Ja. Even naar rechts. De vraag is of je de leefbaarheid van een kern, of je dat moet willen opkrikken over de rug van kinderen. Hoe bedoelt u dat? Ik heb gehoord, als je de school uit het dorp laat verdwijnen, dan haal je het leven uit het dorp. Maar als het nog maar gaat over 10, 15 kinderen en de onderwijskwaliteit is daarmee in het geding, dan denk ik dat we niet goed bezig zijn. Zegt Ron Muldijk van de PvdA. De VVD-vertegenwoordiger naast hem, Dirk Hagen. Ja, ik denk dat één ding voor mij is, en dat is voor de VVD, het belang van het kind moet voorop staan. En dat is het ene wat kan een dorp, dat is leuk als het leeft, maar ik vind als het om scholen gaat en om scholing gaat, moet het belang van het kind echt voorop staan. En dat wordt vaak vergeten. En dat is eigenlijk ook wat mijn buurman zegt. Het gaat om het belang van het kind en dat is het enige belangrijk. Nu zou ik advocaat van de duivel kunnen spelen in die zin dat ik met name in Zeeuws-Vlaanderen een aantal dorpen weet waar de school al lang verdwenen is, maar dat het nog steeds bloeiende dorpen zijn. Dat wel. Ja, maar het landelijke initiatief zoals dat gestart is, zeg maar, door Jan Schuurmaes en zijn groep, daar praten toch heel veel mensen uit het hele land mee. Het gaat om 2400 scholen. En natuurlijk, want dat staat bij niemand ter discussie, het belang van het kind gaat voor. Dat is ten alle tijde. Maar vervolgens krijg je dan toch wel degelijk de vraag om leefbaarheid. Als 2400 scholen in Nederland zeggen, op het platteland, hè, van ja, natuurlijk moet dat gebeuren. Ja, dan zou het wel gek zijn dat we op onze zes dorpen anders denken. Tot zover de reacties. Ja, meneer Schuurmaes, om daar nog even kort op te reageren. Wat wilt u dat de gemeente Noord-Beveland doet met het plan? Nou, het eerste wat ik hoop dat een nieuwe college in ieder geval wat belangstelling zal hebben en dus mee in gesprek zal gaan. Maar wat ik van belang vind, kijk, er worden opmerkingen gemaakt over het belang van het kind. Als je naar de inspectierapporten kijkt van de onderwijsinspectie, dan zijn er een aantal gemeentes in Nederland waar het onderwijs zodanig slecht is of onbestaande. Het is een witte vlek op de kaart. Ik bedoel, dat is gewoon heel droef. We hebben met de hoogste baas van de onderwijsinspectie gesproken. En die noemt dat ook echt een zorg. Dus de kwaliteit van het de zorg om het onderwijs en het belang voor de kinderen, vind ik natuurlijk, is voor ons juist het uitgangspunt geweest om onze plannen te ontwikkelen. Een schooltje van 15 kinderen kan niet bestaan. Ons model gaat met 3 groepen van 16, met 48 kinderen. Dus die zijn er niet op kats, maar we hebben een idee dat onze school zo goed kan worden dat een kans zou moeten krijgen. Oké, dus de gemeente Noord-Beveland, die gaan nog van u horen. Dank u wel, Jan Schuurmaes. U luistert naar Zeeland Kiest, het programma van Omroep Zeeland in aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen op 19 maart dus. Straks hopelijk een antwoord op de vraag wat er zo leuk is aan Noord-Beveland en het nieuwe dorpscentrum dat in Kortgene komt. Na het Zeeuwse nieuws, hier is Alexander Dekkers. Het nieuws in Zeeland. Goedemiddag, het bulletin van 4:30. De helft van de kiezers in Zeeland weet nog niet waar ze op gaan stemmen tijdens de komende gemeenteraadsverkiezingen. Dat blijkt uit onderzoek van Eén Vandaag in samenwerking met Omroep Zeeland. D66 heeft het meeste last van zwevende kiezers. Dat geldt vooral in de gemeente Capelle en Borselen. Van alle partijen heeft de SGP de trouwste achterban, met name op Tolen. Bij de publieke tribune van de rechtbank in Middelburg komt de toegangscontrole. Dat heeft de rechtbank Zeeland-West-Brabant besloten na onderzoek naar het schietincident in de rechtbank in Breda afgelopen november. Mensen die op de tribune een rechtszaak bij willen wonen worden voortaan altijd gecontroleerd. 3 vervoersbedrijven hebben zich gemeld voor het verzorgen van het busvervoer in Zeeland. Het zijn Connection, Arriva en Sintus. Het gaat om al het openbaar vervoer per bus in Zeeland vanaf 14 december voor een periode van 10 jaar. Op dit moment is het busvervoer in Noord- en Midden-Zeeland in handen van Connection. Veolia regelt het vervoer in Zeeuws-Vlaanderen. Over 6 weken wordt bekend welk bedrijf het vervoer gaat regelen. En de meerderheid van de Zeeuwen, 66%, is tegen het overhevelen van overheidstaken vanaf 1 januari 2015. Dat blijkt uit een enquête van het actualiteitenprogramma 1 Vandaag in samenwerking met Omroep Zeeland.
Zeeland telt het grootste percentage tegenstanders van alle provincies. Vanaf 1 januari worden gemeenten ook verantwoordelijk voor jeugdzorg, werk en inkomen en zorg aan langdurig zieken en ouderen. Slechts 14% van de Zeeuwen heeft er vertrouwen in dat de gemeenten die extra taken goed uitvoeren. Dat is het laagste percentage in vergelijking met alle andere provincies. Het weer in Zeeland. Vanavond is het helder, maar vannacht vormen zich mist en lage bewolking. Minimumtemperaturen tussen de 1 en de 4 graden. Morgen begint grijs, maar geleidelijk breekt de zon goed door. Bij een zwakke tot matige westelijke wind wordt het rond de 11 graden. En dat is het regionale nieuws. Natuurlijk ook na te lezen op omroepzeeland.nl. In heel Zeeland de eerste keus voor nieuws en muziek. Martijn Katsman. En dit is Zeeland Kiest vanuit Wissekerken. In elke aflevering van Zeeland Kiest komt Koenraad van Meerenburg langs met een sonnet. Hier is hij met 6 regels over Noord-Beveland. Bijbel vast. Je mag wel bouwen daar, maar niet te hoog. Dat komt misschien door dat verhaal van Babel. Die nieuwe club past ook in een parabel, want die beschouwt zich als een regenboog. Kom aan en steek de handen uit de mouwen. Probeer eerst samen eens een ark te bouwen. Noord-Beveland is in ieder geval in de winter met iets meer dan 7500 inwoners de dunst bevolkte Zeeuwse gemeente. Volgens een onderzoek van de Telegraaf is daar een verklaring voor. Het is namelijk niet prettig om hier te wonen. De Telegraaf heeft onder meer gekeken naar afstand tot een ziekenhuis, middelbaar onderwijs en een grote supermarkt. En Noord-Beveland kwam er slecht vanaf. Op onze website zijn er meerdere reacties binnengekomen. Bezoeker Joost is lang geleden in Kamperland gaan wonen, maar wordt nog altijd als een buitendieker gezien. Er heerst volgens hem een eilandenmentaliteit. Een andere bezoeker geeft de christelijke partijen en zeker die ene met zijn zondagsrust de schuld. En Jeroen zegt dat levensgeluk niet afhangt van een grote supermarkt of hoog inkomen. En een ander stelt weer voor om Veren en Noord-Beveland samen te voegen. Dan krijg je krachtige plattelands- en toerismegemeenten. Aan tafel SGP-wethouder Adrie van der Maas en Ellen van der Klooster van de Partij van de Arbeid. Welkom allebei. Voordat jullie gaan zeggen dat het wel leuk is op Noord-Beveland, kunnen jullie je enigszins in het onderzoek van de Telegraaf vinden? Nee, ik schrok er eigenlijk wel een beetje van. Ja? Ik dacht, nou, daar komen we weer goed op. Staan we weer goed op de krant. Op de derde plaats de minst leuke gemeente om te wonen. Maar toen ik de criteria zag, dacht ik, oh ja. Maar de meeste mensen lezen natuurlijk alleen maar de koppen. Dus ik heb het goed gelezen. Want wat je zegt, dat je ver van het ziekenhuis vandaan woont. Dat je van de scholen vandaan woont. Wij hier op Noord-Beveland met de raad gaan ervoor zorgen. En dat hebben we ook al voor een groot gedeelte gedaan. Dat het vervoer daarnaartoe gewoon goed geregeld is. Dus het hoeft toch geen probleem te zijn. Meneer Van der Maas? Ja, het is Telegraafnieuws, zou ik bijna zeggen. Ik heb het nog niet gezien in de PHC. Ik heb het ook niet gehoord op Omroep Zeeland. Ja, we hebben er wel een bericht over gehad. Een fijne gemeente. We zijn de kleinste gemeente, maar wel de fijnste gemeente van Zeeland. Ik heb het zo even vernomen van onze burgemeester. Die heeft dat prima verwoord. Ik heb het ook zo even gehoord van onze inwoners. En de meesten die hier wonen, die wonen hier heel heerlijk. En ik denk ook dat er al een reden voor is. We zijn kleinschalig. Ruim, wijd, prima wonen hier op Noord-Beveland. Ja, dus het hoeft niet leuker te worden? Leuker mag altijd, maar ik denk dat wij al een hele leuke, mooie en fijne gemeente zijn. Ja, nu hebben we hier natuurlijk wel met de krimp te maken en die zal er niet voor niks zijn. Nee, het is voor vele families is het natuurlijk ook zo dat de financiële crisis die hakt er ook behoorlijk in. En als jij natuurlijk kinderen hebt die naar het voortgezet onderwijs moeten en je moet de bus gaan betalen, dan wordt er toch overwogen om eventueel naar de stad te gaan verhuizen. Ja, het lijkt me geen optie om een middelbare school hier op Noord-Beveland te bouwen. Dus dat hou je niet tegen. Nee, als je nu al hoort net het onderwijs. De visie die we opgesteld hebben, dat we hier al moeten ingrimpen, dan kunnen we zeker geen middelbare school hier vestigen. Wel vind ik ook wat meneer Van der Maas zegt. Wij wonen hier helemaal eigenlijk in het middelpunt van Zeeland. De meeste mensen zijn niet op het openbaar vervoer aangewezen. Zeker niet als je hier woont. Je bent in een uur in Antwerpen en je bent in Rotterdam. En ik denk dat het daar ook heel leuk kan zijn. Ja, we zijn de place to be van Zeeland, zou ik bijna zeggen. Absoluut centraal. En u hebt het over krimp, prima, maar wij groeien nog steeds tegen alle verwachtingen in. En dat betekent gewoon dat wij heel aantrekkelijk zijn om te wonen, te werken en te recreëren. En wij doen daar echt alles aan met elkaar om dat zo te houden. Ja, want die gezinnen die zullen hier toch moeten blijven. Kijk, als iedereen naar Goes of Zierikzee gaat verhuizen, om maar even iets te noemen. Ik zou dan persoonlijk Goes kiezen, maar dat komt omdat ik daar woon. Maar ja, dat moet toch worden tegengehouden. Nou, je moet het aantrekkelijk maken om hier naartoe te komen. En nou, niet tegenhouden dat ze in Goes blijven wonen.
Je moet de gemeente Noord-Beveland aantrekkelijk maken, onze sterke kanten belichten. En die zijn er absoluut. We zijn centraal op Zeeland. Het vervoer kan goed geregeld worden. We bouwen statuswoningen voor iedereen. Dus wat mij betreft, welkom op Noord-Beveland. Koen van Dijen, in de zaal. Misschien dat iemand in de zaal er iets over wil vertellen. Er waren net meer vingers dan dat er tijd was voor reacties. Maar nu blijven die vingers achterwege. Waarschijnlijk iedereen ermee eens is. Nou, ik probeer mensen die nog niet hebben gereageerd te verleiden om een zegje te doen. Maar dat gaat niet lukken. Ik loop even naar de SGP-hoek. Ja, dat is natuurlijk de achterban van meneer Van der Maas. Dat klopt inderdaad, de achterban. Maar ik ben het ook helemaal met de sprekers hier aan tafel eens. We zijn een hartstikke mooie gemeente. We hebben hier ook zoveel andere dingen die niet meegenomen worden in de criteria van de Telegraaf. De rust, de ruimte, de mensen komen hier echt voor wonen. Hartstikke mooi. En natuurlijk hebben we een paar minpuntjes. De ziekenhuizen die staan ver weg, maar als je dat goed regelt... Ja, dan blijft er heel veel moois over hier in onze gemeente. Ja, hoe zou u de afstand tot de ziekenhuizen willen regelen? Wat bedoelt u daarmee? Nou, in ieder geval zorgen dat de ambulances bijvoorbeeld hier zo op het eiland, dat die ook gewoon dichtbij zijn. Dat ze niet eerst vanuit Goes hier naartoe komen rijden, maar dat die aanrijdtijden gewoon kort zijn. En dat dus snel vervoer is ook naar Goes toe bijvoorbeeld. Ik ga naar de andere kant van de zaal, naar Piet de Putter van de VVD. Ja, het is maar heel relatief welke criteria je aanlegt. Ik zal een voorbeeld geven. Als je drie hoog achter in de Putsenbocht in Rotterdam woont, ben je heel kort bij drie ziekenhuizen, zelfs een academisch ziekenhuis in de buurt. Een supermarkt zal er ook zijn. Groen is er niet. En ik denk dat het er ook niet plezierig wonen is. Dus het is welke criteria je neemt. En als je die op Noord-Beveland gewoon bekijkt en de mensen toch vraagt, wonen we hier allemaal hartstikke goed naar ons zin. En dat moeten we ook vooral zo houden. Precies wat de sprekers ook net zeiden. Heerlijk wonen, werken en recreëren. Is het dan zoals die laatste reactie in die ik vandaag op straat heb opgenomen, dat de mensen het niet zien of niet willen zien? Want ja, ze staan niet allemaal te dringen om hier te komen wonen. Ja, dat is natuurlijk iets anders. Op het moment wat mijn collega Van der Maas ook zei, wij groeien zelfs de eerstkomende 15 jaar nog steeds. Het inwoneraantal op Noord-Beveland neemt toe. Wij hebben dus geen bevolkingskrimp. Waar wij wel last van hebben, is dat de leerlingenaantallen van de scholen afnemen. Heel erg. Daar moeten we iets aan doen. En wij moeten proberen met goed onderwijs te zorgen dat wij jonge mensen hier op Noord-Beveland vasthouden. Maar het aantal inwoners zakt niet, sterker nog, dat stijgt. Zij het heel licht. Maar het zijn wel ouderen die zich hier vestigen dus. Correct, dat klopt. Ja, waar moet de focus op liggen? Moet dat inderdaad, om die krimp dan maar tegen te gaan, op ouderen liggen? Of toch, ja, de jeugd heeft de toekomst, de jonge gezinnen? De jeugd heeft de toekomst, absoluut waar. Ik denk dat wij niks hoeven te doen om die ouderen naar Noord-Beveland te trekken, want die komen automatisch. Wij zijn heel aantrekkelijk voor oudere mensen, maar wij proberen vooral in te steken op het bouwen van stadswoningen, zodat ook jonge gezinnetjes hier zich kunnen vestigen en die leefbaarheid kunnen vergroten. Ja, waarom zijn de starterswoningen hier dan aantrekkelijker dan bijvoorbeeld in een gemeente Schouwen-Duiveland? Ja, dat is bijna een retorische vraag. Noord-Beveland is sowieso veel aantrekkelijker dan Schouwen-Duiveland. We hebben hele mooie prijzen en een prachtig uitzicht, mooie stranden. Dus wat dat betreft... Ja, dat heeft Schouwen volgens mij ook. Ja, maar niet in die mate zoals wij dat hebben. En ik denk dat de burgemeester dat prima verwoord heeft. We zijn de kleinste en de fijnste gemeente van Zeeland en meer promotie is niet nodig, denk ik. Nee, mevrouw van de Klooster van de Partij van de Arbeid, daar nog iets over? Nee, ik kan me daar helemaal mee aansluiten. Ik ben misschien niet helemaal reëel. Ik ben hier zo goed als geboren. Ik heb hier heel mijn leven gewoond en dat zegt denk ik ook al iets. Nou, dan bent u toch de juiste persoon om Noord-Beveland te verkopen, Leiden? Ja, denk het wel. Ja. Koen, jij ook nog bij een Noord-Bevelander? Ja, of bij een... we gaan deze VVV-spot even afsluiten met een bijdrage van Arie Kees Oudhoorn. Noord-Bevelands Belang. Ja, kijk, er zit er wel degelijk verschil van mening. Inderdaad, wij groeien. Nog steeds, maar wij importeren, zeg maar, ouderdom. Ja. Wij zijn ook al jarenlang daarmee ook zorgvraag. Dat kan je gewoon uitrekenen. Zo. Wat je wel ziet gebeuren, en dat roepen wij ook al 10 jaar, wij bouwen verkeerd en we bouwen te veel. De wethouder zegt dan starterswoningen. Ja, starterswoningen van 165.000 of 135.000. Nee, de vraag op dit moment, en zeker van jonge mensen, is gewoon betaalbare huurwoningen. En die starters, koopwoningen, ja, dan denk je, ja, praat eens met die gasten, ga mee naar de bank. De poen krijgen ze niet, maar ze moeten wel wonen. En daar is een chronisch gebrek aan. Huurwoningen dus, is het pleidooi van Oudhoorn. Nou, reageert u er maar even op. Ja, daar ben ik het deels mee eens. Wij investeren ook in huurwoningen, maar daar moet er wel vraag naar zijn. En zelfs zijn wij van mening dat een starterswoning, dus een koopwoning, een grotere binding heeft aan de gemeente. Dus wij zelf zeggen... Eerder investeren in de starterswoningen, dat is een koopwoning.
Dat geeft meer drive aan de mensen om hier te blijven. Een huurwoning verlaat je vrij makkelijk. Maar een koopwoning is toch een ander verhaal. Dus wij vinden een mix van huurwoningen en starterswoningen buitengewoon belangrijk. En als ik kijk naar de prijs op Noord-Beveland, dan is die absoluut concurrerend met andere gemeentes. Adrie van der Maas van de SGP en Ellen van der Kloosen van de Partij van de Arbeid. Dank u wel. Straks in Zeeland kiest aandacht voor iets dat er gebouwd gaat worden. We hoorden het net al even. Er wordt te veel gebouwd. Ja, is dat dat nieuwe dorpscentrum in Kortgene ook? Dat hoort u dus zometeen. Een nummer dat wel past bij het lekkere weer van de afgelopen weken. Love Generation van Bob Sinclair. We zijn te gast in Wissekerk in, zoals u misschien kunt horen, de zeer gezellige gemeente Noord-Beveland. Met een onderwerp, ik ben benieuwd of het gezellig blijft, de Stadspolder in Kortgene. Dat is een stuk land van 11 hectare waar de gemeente een nieuw dorpscentrum wil bouwen. Met onder meer een basisschool, kinderopvang, een dorpshuis, een sportzaal, een huisartsenpraktijk en appartementen voor ouderen. Kosten 10 miljoen, waarvan 6 voor de gemeente. De coalitiepartijen zijn voor, betrokken Noord-Beveland en Noord-Bevelands Belang zijn tegen. Ik ga erover praten met Anja Slenter van het CDA en Arie Kees Oudshoorn van Noord-Bevelands Belang. Meneer Oudshoorn, waarom is de Stadspolder een slecht idee? De Stadspolder, dat hebben we meteen gezegd bij de aankoop, is te groot, is te duur en hebben we niet meer nodig. We hadden het net over krimp, zeg maar. Wij kopen 11 hectare bouwgrond van een vastgoedontwikkelaar. Geen kleine jongen die het niet voor elkaar kreeg om daar te ontwikkelen, gaan wij het kopen. Inmiddels ook voor 3 miljoen. En als gemeente gaan we dan
ontwikkelaartjes spelen. Ja, dat werkt niet. Bovendien, er is geen vraag. Mevrouw Slenter, waarom is het wel een goed idee? Nou, het gaat er even om, hoe is het hele plan tot stand gekomen? Het is gekomen, er waren rondom plannen. Onder andere voor Kortgeen uiteindelijk. Er moest iets gebeuren, er moest iets van uitbreiding komen. Er is een projectontwikkelaar, is daar ingesprongen. Het gebied is bestempeld voor wonen en zorg. Die had ideeën om daar iets van 200 woningen neer te zetten. Nou, dat was wel erg veel. Dat vond de gemeente ook. En ik denk dat de provincie daar ook niet erg blij mee was dat zou gebeuren. Dus hij kreeg dat vervolgens niet voor elkaar. Nee, en toen is de gemeente... Toen zijn de gemeente is in gesprek gegaan met projectontwikkelaar. En nou ja, uiteindelijk heeft de gemeente de grond voor een redelijke prijs kunnen verwerven. Met die bedoeling voor de uitbreiding voor Kortgene. Want er waren geen uitbreidingsmogelijkheden meer voor de kern Kortgene. En dat is wel nodig? Dat was wel nodig. Het was vraag naar. Dus zodoende is dat eigenlijk een beetje tot stand gekomen. Meneer Oudhoorn? Ja, wij zeggen van je moet gewoon kijken, ook inderdaad de rondomplannen, maar ook kijken naar de kern Kortgene. Wij zeggen er zijn inbreidingsmogelijkheden genoeg. Als je een nieuwe school wil bouwen, zeg maar, breek je de oude af ter plaatse. Ruimte zat voor de noodlokaal. En we houden onze oude kern Kortgene in stand. Want anders trek je het hart uit de kern Kortgene en je verplaatst het ergens in de polder. Slechte zaak natuurlijk, dat is overigens met zorgwoningen ook zo. Ruimte, inbreidingsmogelijkheden genoeg op Kortgene. We kunnen het zo volbouwen. We hebben die grond niet nodig. Nou, mevrouw, u moet lachen. Nou ja, goed, we hebben het hier niet alleen over een school. We hebben het over een dorpshuis. We hebben het over een huisartsenpraktijk, waar het al heel lang problemen is. Er is een nieuwe huisarts gekomen. Die zit helaas ook met zijn praktijk bij de oude huisarts. Ja, die wil er graag van af. We hebben daar zorgwoningen gepland. Daar wil Allevo wel erin springen om daar die zorg te bieden. Die wil een steunpunt. Dus het is meer dan alleen maar een school. Daarbij, die school moet gewoon vernieuwd worden. En op een plek waar een oude school staat, ja, hoe ga je dat... Ja, u zegt met noodlokalen, maar ik zie dat nog niet zitten. Om die bouw daar te realiseren. Dat hebben we in Kampenland ook gedaan. Hoor. Ja, dat kan. Maar het is hier een ander verhaal. We zitten hier nog en met een dorpshuis en met een huisartsenpraktijk. Daar komt meer dan alleen maar een school. En er ligt een prachtig dus plan daar moeten we ook aan denken. Van de Nicolaaskerk, zeg maar, voor een zalencomplex. Inderdaad, want die zeggen dan, als wij een zalencomplex hebben, kunnen wij misschien ook nog wat verdienen. Bijvoorbeeld om de kerk en de monumentale toren te onderhouden. Want er is in feite ook geen geld meer voor. Je zou ernaar kunnen kijken. Het is een prachtig plan. Misschien kan je het combineren en zeggen van, als gemeente maken wij gebruik van die faciliteiten. Je bent dan ook niet meer verantwoordelijk voor een dorpshuis. En je hebt een prachtig zalencomplex. Dus ook daar is invulling. Ja, we gaan er zo over verder. Ja, we gaan er nu ook over verder. Maar dan met iemand uit de zaal. Koen. Ja, twee partijen aan tafel. De andere partijen in dit gedeelte van de raadzaal. Bijvoorbeeld de SGP, Adrie van der Maas. Ja, we hadden het zo even over de leefbaarheid en de aantrekkelijkheid van onze kernen. En dan moeten we blijvend investeren in multifunctionele gebouwen als een gymzaal, een school, een huisartsenpraktijk. En dat kan op deze manier maar op één plek en dat is gewoon in de Stadspolder. Ook als je kijkt naar de noodzakelijke parkeerplekken, daar hebben we het nog niet over gehad. Die kun je niet realiseren in het centrum wat de heer Oudshoorn zegt. Dan moet je gewoon uitbreiden. Bovendien willen we bouwen in elke kern, dat zegt elke fractie. In Kortgene hebben we voor de rest geen uitbreidingsmogelijkheden, dus de Stadspolder leent zich bij uitstek om dat op deze manier te doen. Dus een prima middel om te komen tot verfraaiing van het dorp Kortgene, maar je moet het wel goed landschappelijk inpassen en dat vinden wij uitermate belangrijk en ook die betaalbare woningen. Inmiddels hebben we 22 belangstellenden voor die zorgwoningen, dus er is wel degelijk vraag naar woningen in de Stadspolder in Kortgene. Het mag duidelijk zijn dat SGP voor is betrokken Noord-Beveland. Een stukje verder aan de tafel, Mark Vaassen. Ja, het is wel bijzonder dat in crisistijd dat de gemeente toen 11 hectare aankocht, terwijl Kortgene binnen de dijk ongeveer 35 hectare meet. Dus ze kochten ongeveer een derde van het toen aanwezige Kortgene kochten ze bij. En de vraag is natuurlijk, straks gaat die school naar de Stadspolder, ik hoop het niet, maar als dat gebeurt, dorpshuis, wat gebeurt er met die leegstaande ruimte die je dan krijgt? Het ene gat wordt met het andere gedicht. Komen we zo aan tafel nog over te spreken. De enige partij die ik nog niet gehoord heb is, dacht ik, de VVD, hè? Ja, het CDA zit aan tafel al. Ik ga toch eerst even naar de VVD. Heeft de VVD als hier ook een mening over nog? Ja, natuurlijk, zegt Dirk Hagen. Ja, natuurlijk, maar eigenlijk ben ik het heel erg met de wethouder eens. Met de heer Van der Maas van de SGP? Ja, sorry.
En met mevrouw Slenter zegt ook hoe het tot stand gekomen is. Je verwerft daar op een redelijke manier de positie. En je kunt er allerlei rekensommen. En dat kan betrokken Noord-Beveland heel goed. En dan meten ze op het strand en dan meten ze daar. Maar het gaat erom, wij willen aantrekkelijke dorpen. En wij hebben van die rondom plannen gemaakt. En dan is het nodig dat je grond hebt. Want daarnet ging het over, wil je hier wel wonen? Misschien willen mensen heel graag hier wonen, maar ze zelf kunnen bouwen. En dat ze niet ergens in een dorp iets moeten op gaan knappen of zo. Dus je moet altijd die ruimte bieden. Nou, rondjes compleet, Martijn. Ik hoef toch wel een meerderheid die voor de komst van het centrum is. Ja, wat ik ook nog aan meneer Uitzondering wil vragen. Het is al toch redelijk in kannen en kruiken. Ja, kijk, als ik de coalitie was en de coalitie heeft voorgestemd, want er waren toen in de tijd van aankoop 4 stemmen tegen, 3 MBB, 1 CDA en de rest ging akkoord met de koop. Nu, durf ik te zeggen, zitten ze met die grond in de maag, met inmiddels 3 miljoen aan de broek. Ja, dan zou ik ook halleluja roepen, maar het is jammer, dat is niet zo. Anja Slenter van het CDA. Nou, dat blijkt dus duidelijk belangstelling voor de gronden te zijn. Dus ik heb er het vaste vertrouwen in dat dat gewoon goed komt. En de plannen zijn niet dat dat realiseren maar moet zijn binnen nu en 5 jaar. Maar het is ja, uitgerekend tot 2028. En er staat ook in de begroting staat zelfs dat de gemeente nauwelijks risico loopt. Dus ik zie dat met vertrouwen tegemoet. Ja, maar dat gaat dus nog wel even duren als ik dat zo hoor. Ja, maar goed, je kan niet opeens alles volbouwen. Je wil het goed landschappelijk inpassen. Je wil het keurig netjes regelen voor iedereen. Nou, dan moet je dat ook netjes in de tijd uitzetten. En niet opeens alles tegelijk aanpakken. Want dat gaat volgens mij niet goed. Voordat we dit onderwerp afsluiten, nog even kort naar Koen van Dijen. Ja, zullen we het laatste woord dan aan Pieter Putten van de VVD geven? Ik vind het een uitstekend idee. Ik vind dat een uitstekend idee om redenen die net al eerder gezegd zijn. En heel simpel, het ging net even over de financiën. Zelfs in de meest behoudende opzet is er nog steeds een positief exploitatieresultaat van die stadspolder te verwachten. Natuurlijk zit daar risico in. Garantie kunnen we niet geven. Maar wij zijn altijd heel behoudend in scenario's. Dat hebben we afgelopen jaren ook gedaan. En het is keer voor keer gebleken dat er een financieel degelijk beleid onder ligt. En dat we daarmee dus goed uitkomen voor de gemeente Noord-Beveland. Dus vooral doen. Ja, daar ben ik niet van onder de indruk, want bij de laatste begroting hebben we het eventjes nagerekend, een rekeningoverschot van 1,6 miljoen. Meneer Uitzondering, dat is appel met peren vergelijken. Het gaat niet over een rekeningoverschot, het gaat over een exploitatieresultaat van de stadspolder. En toen kwamen wij met het voorstel, de belasting en tarieven hoeven niet naar boven, per jaar ongeveer 416.000 euro, netjes over. Wat zei de coalitie, waaronder de VVD-wethouder op financiën? Nee, dat doen we niet, want we moeten gaan investeren. Ja, dat is mooi. Nee, meneer Uitzondering, u maakt weer een rekenfout. U mag geen structurele uitgaven doen met incidenteel geld. En dat hebben wij niet verzonnen. Dat is gewoon de BBV-verordening waar wij ons aan moeten houden. En je moet structurele lasten en uitgaven dekken met structureel geld. En niet met een incidenteel jaarrekeningoverschot. Want dat is een meevalletje voor 1 keer. En daar moeten we het bij laten wat betreft de discussie over een nieuw dorpscentrum in Kortgene. De stembus is iedere avond te bekijken na het nieuws op Omroep Zeeland Televisie. En vandaag is Katinka Polderman in Hulst. Toen ik een jaar of 16 was, had ik een vakantievriendje uit Hulst. En op een dag kwam die vanuit Hulst helemaal naar Serapskerken op de fiets. Hij zat helemaal onder de modder en ik was eigenlijk helemaal niet blij om hem te zien. Nou, hopen dat ik hem vandaag niet tegenkom. De stembus vanavond om 6:50 op Omroep Zeeland Televisie en daarna ieder uur herhaald. Het zit erop in Noord-Beveland. Hartelijk dank iedereen voor de gastvrijheid en voor jullie meningen in Zeeland Kiest. Morgen de laatste Zeeland Kiest in Middelburg. Koen, in 10 seconden, wat gaan we daar doen? De komst van een grote sportsupermarkt naar het ZEP-terrein is een van de onderwerpen. En natuurlijk de stand van zaken bij Orionis, de sociale werkvoorziening van Walcheren. Genoeg onderwerpen dus in Middelburg. Dan gepresenteerd door Renate van Dessel. Bedankt voor het luisteren. Dit was Zeeland Kiest vanuit Noord-Beveland.